mijn huid. Mijn huid is hier onderhoudsmedewerker. Die heeft het weg van mijn paken. En die is hier kosterwest in Wurm. En is het dan een beetje een baan? Of? Nou, het is meer een familietaak. Het is, van een jongs af aan ben we er al bij. Dus ja. Die krijgen helemaal niks? Nee, we krijgen er helemaal niks van. Niet. Nee. Nee, hè? Nee. Een schouderklapje. Ja. Ja, dat is ook wel goed genoeg, toch? Ja. En toch het idee van het cirkel wordt netjes. En dat vinden we wel belangrijk. Maar de opera is Fries en de opera is Nederlands. Ja, dat klopt. En je bent broers. Ja, inderdaad. Hoe ken je dat? Dat weet ik ook niet. Nou, mijn huid is Fries en mem is dus Nederlands. En, en hij had de verkozen om Nederlands te praten en ik had de verkozen om Fries te praten. Dus Ik een pad. Ja. En hoe praat je hem dan maar akkoord? Ik praat gewoon Nederlands tegen hem. En ik praat gewoon Fries. Ja. Ja. Ik versta het wel. Ja. Aparte familie ben je. Nou, ja, maar die is moeten het er net. ook zijn. Apart vind ik het zelf net. Want er ben wel meer gezin waar dat zo is. Ja, als er die geadopteerd wordt of zo, maar was dat net. Wel, ik ken ik nog wel een gezin. Ja? Ja. En om tafel, bij het jong zitten? Dan is het gewoon ik Fries, Nederlands allebei. Dus ja. Dus verstaan ze het al wel Fries, dus ja, waarom zul je Nederlands praten? Ja. Maar je slaat elkaar de harsjes net in, daarom? Nee, dat doe je net. Nooit? Nee, nooit. Jawel. Nee, Nee, nog hoor. nooit niet. Nee? Nee. Maar je bent de broekers? Jawel, maar dan hoeft het daar nog niet om. Misschien om andere kleine dingen, maar Wat dan? een kleine ruzietje van iets kwijt of zo. En dan iemand de schuld geven dat diegene het heeft gedaan, terwijl het niet zo is. Oh ja. Ja. En je bent ongeveer wel even sterk gast? Of de orkest van de krijgbaas? Of? Ik ken hem wel de baas. Ja. Nog op het randje, dus. Ja. Goeie. Wat ben je in mond van? We doen struin. Struun. Ja. En is dat leuk? Ja, wel aardig. Aardig. Water waar is wat te koud. Ja. Ben je er al even in geweest? Ja, ik ben elkaar op onderwijs. En je dan? Nee, maar maakt me net met mijn vierste kaart. Ja. Waar je hem dat net? Nee. Pootje baden, maar meer ik net. Nou, toch maar. Dus je zit een beetje achter die famkes om. Nou ja, hun wat. Ja, zei wat? Ja. Doe net? Nee, stiekem borst. Waar van de 12 is dan het leukst? Dat kan ik niet zeggen. Want dat ben hun vrouwje. Ja. Daar mag ik maar net op vragen. Nee, ziet ze. Nee. Ben je er nog gewoon maar bezig? Nee. Oké. Nou, als dan ging je hem nou weer even fut. Oké. Ik ben hun omapparaat. Dus Jim zit een beetje achter hun om. Nee, dat maakt me net. Nee. Gewoon vriend. Ja. Net meer? Nee. Nee. Type net echt. Ik zo net. Ja. Ja, mijn type steek ik net. Nee. Denk ik. Nee. Denk er los. Ja, nou, ik is nog net heel goed, dus... Nee, precies. Nou, Pieter. Ja, niet. Ja. Als je zo steensjost, Erin trouwen. dan 2 stoere kerels daar. Ja, op zich. Ja. Op zich wel. Oké. Dus zo eventueel zou het nog kennen van het Simmer. Nou, als er één niet... Als ik één niet moest kiezen, dan wist ik het wel. Ja, dat wist ik wel. Ja? Ja. En welke heet het dan? Denk je, Anne? Ik denk dat dit het knapste is. Maar welke kleur badhanddoek is dat? Die oranje. You're beautiful. You're beautiful. You're beautiful. It's true. Ja, daar zit je hem dan beide een beetje achterom dus.
Nou, Nee. nou, ze willen meer eigenlijk capriolen aan, maar Oh zo. Ja. Maar de twijfels dus nog. ja. Ja, oké. Nou, we wachten maar spanning op. Ja. Nou, dan moet je met ijzeren ballen gooien. En dan moet je zo dicht mogelijk bij een balletje gooien. Bij een heel klein balletje. En als je zo dicht mogelijk bij ligt, dan moet de tegenstander gooien. En kan jij het goed? Ja, Ja? Hoe goed? heel goed. Ik dacht dat Sjödeboel alleen maar voor oude mensen weer. Nee, dat is een hele grote mensen die dat denken. En daarom organiseren we vaak zulke midjes in, dat er wat jeugd komt. En dat mensen moeten zorgen dat het echt voor jeugd is. In Lemmer hebben we net zoveel jeugd, in Assen hebben we iets meer jeugd en dat combineren we dan. Maar we willen altijd wat meer jeugd erbij hebben. In Drenthe doen ze wat meer om Sjödeboel? Nou, in Drenthe hebben ze wat meer jeugd en vaak is dat wel jeugd van ouders die ik spelen. En dan gaat de jeugd mij. Maar ja, ik weet net hoe dat kan. Ja. Maar we gaan het in Friesland niet proberen. Nou, dan moest proberen scherfjes kapot te maken met je sjödeboelballetjes. En slagen dat wat? Ja, Ja? Wat nu voor een sport? ja. Ik wist het eigenlijk zeker net. Nee? Nee. Dat erbij hadden. Ja, dat erbij hadden, dat wist ik dan weer net. Ik dacht gewoon een potje sjödeboel en net zag glazen en flessen om de reuken. Maar het voest wel leuk. Ja. Het wie wordt een heel groot succes, ja. En we hopen dat we dit nog volle vaker kunnen doen en dat er dan nog meer bij komen.